Andries Pietersson is taxichauffeur in Drachten, nou 10 jaar. Hij kan zijn jeddere werk, hij wie elektromonteur, net meer dwan. Dat komt door astma, het gevolg van de brand bij ATF. Toen ik 's morgens om 7 uur hier het industrieterrein opreed, toen was er nog niks te zien. Ja, een heel klein rooksliertje. Maar om 8 uur toen ging alles de lucht in. Hij werkte in de buurt, doet de ATF in de brandstier. Maar een aantal collega's stierden de night te sjen. De brand is Pietersson altijd bijbleun. En hij waskoog het oren van de risico's. Als ik ergens een brand zie en ik zie daar die brandbestrijders en publiek eromheen staan. En ze staan lekker in de rookwolken van die ramptoeristen. Dan denk ik, blijf toch alsjeblieft weg. Blijf bij die rook vandaan. Zorg ervoor dat je gezond blijft. Ja? Het heeft mijn gezondheid heeft het vernield. Ja? En als ik dan zie hoe die brandweerlieden soms zonder enige vorm van luchtbescherming staan, dan begint bij mij te kriebelen. Is het moeilijk om hier nou weer te staan? Ja, dat durf ik echt wel te zeggen. Ja. Dit is een van de plekken die ik eigenlijk liever mijd. Verder vind ik Drachten een heel mooie plek, maar dit plek kom ik liefst zo min mogelijk.